jungfruntjes, brets dich niet voor omarmen, want es werden niet op zingen, wie gezindig aan dingen. Geheimnis afwijzendig Zeit für altijd. O jungfruntjes, brets dich niet voor omarmen, want es werden niet op zingen, wie gezindig aan dingen. Geheimnis afwijzendig Zeit für altijd. O jungfruntjes, brets dich niet voor omarmen, want es werden niet op zingen, wie gezindig aan dingen. Geheimnis afwijzendig Zeit für altijd.